We hebben een missie vandaag. En dat is de Devilish Mantis stemmen van level 300 die daar staat bij de Redwood in de buurt, man. Maar daarvoor moeten we dus eerst 2 Devilish killen voor Devilish Souls. Waarmee we dus kibbel kunnen geven. Ik heb Rudy in de vorige aflevering 1 Devilish kibbel weggegeven. Dus die moeten we even terugfarmen sowieso. We hebben er 2 nodig in totaal. Jullie zijn lekker bezig met sport. Blijf zo doorgaan. Als jij comment onder de video, dan reageer ik. In ieder geval, ik doe mijn best om op iedereen te reageren. Het blijft lastig om het allemaal bij te houden van alle video's natuurlijk. Maar ik doe mijn best, man. Ik reageer op zoveel mogelijk. Thanks voor het kijken, iedereen. Like, abonneer als je dat nog niet hebt gedaan. En we gaan ragen, man. Op zoek naar de Devilish. Oh, we hebben ook gewoon die Celestial. Titanosaurus met 10 miljoen HP kapot gemaakt met deze Phoenix, jongen. Het slaat helemaal nergens op. Dit ding is zo ontiegelijk sterk, jongen, deze Phoenix. Devilish. Oh, dat is een Teresino hier. Oh, zullen we even kijken wat die kan van aanvallen? Doe iets, doe iets. Wat is dat? Wat is dat van attack? Ik weet niet wat van attack dat was, man. Maar goed, we doen gewoon dit. Bomba klat. Oeh, ik krijg heel veel damage. Oké, we doen maar even gewoon veilig, man. Hoppa. Oh, die is sterk, gek. Oeh, die is echt sterk, bro. Oh, Teresino strong, man. Makes me wanna tame a Teresino now. Ja, dood. Oké. 2 sals erbij. We moeten nog 2 sals hebben. Als we eerst even zo... Oh, je hebt nog een Teresino. Mooi. Deze 145. Oké. Check. Deze hebben we zo dood, denk ik. Mogen we raken? Ja. Oh, daar is hij nog. Oké, goed. Heel goed. Heel goed. Heel goed. Dood. En alles dood. Ja, heel goed. Nou, we hebben genoeg sals in ieder geval voor 2 kibbel. Ja, misschien ook meteen even... Nee, ik ga onderweg nog even meerdere Devilish killen. Maar we moeten er 1 mantis opruimen daar. Zo'n 150 Devilish mantis staat erbij. Even snel naar de base. Crafty shit. Oh, we zijn stappen aan het maken, man. Feels good, man. Volg me trouwens ook op www.twitch.tv/jamesy. Daar doe ik vaak op livestreamen. Laatste tijd ook meer ARK livestreamen weer. Dus check dat even zeker uit, man. Gezellig. Kun je gewoon lekker chatten ook. Een beetje ARK kieken. Oké. Devilish Shawl. Devilish Kibble. 2 stuks. Mooi. Dan gaan we neerhalen. We hebben ook 7 divine al. Dat is ook ziek, man. 7 stuks. Ik denk nog gewoon even TP naar de spot. Buiten de gate, Redwood Haven. En dat was hier langs het water, geloof ik, die level 300 Devilish Mantis, man. Die is echt heel ziek. Hier beneden. De Phoenix is nog wel een beetje, ja, relatief sloom, zeg maar. Qua vliegen. Maar ja, dat maakt ook allemaal niet zoveel uit. De damage is insane in ieder geval. Dan moet ik even goed zoeken, man, waar dat ook weer precies was. Ik dacht hier ergens namelijk. Maar je hebt wel een Manticore, man. Zo. Dood. Divine. Oh, zo die attack van de Divine. Oh ja, wat gebeurt er? Excellent Direbeer. Excellent Gaga. We hebben Gaga zo nog nodig, man. Voor bepaalde teams, volgens mij. Dood. Daar zijn ze. Ja, ja, Devilish Mantis. Die moet ik hebben, man. En daarachter is die... Nee, dit is de 150. Die moet ik niet hebben. Oké. Jezus, die damage, gast. Die krijg je niet normaal. Die is dood. En dan moet ik de 300 even vinden. Oh, daar is hij. Ja. Dit is hem. Oh, ja. Kijk, dat is 560k torpen, man. Dat is veel. Die moet ik even... Ja, die moet ik even flink gaan snipen, man. Unreal Yuti heb je hier ook nog, van 300. Dat is eigenlijk ook wel ziek om die nog even mee te nemen. Maar ik heb die kibbel niet. Maar als ik hem vanaf hier kan raken, dat is ook goed, man. Dat is hem. Oh, ik heb te weinig kogels, denk ik, man. Vlieg! Vlieg! Oké. Weer wat geleerd. Oh. Oké, ik moet even meer kogels hebben. Oké. We hebben 100 kogels erbij. Dat scheelt in ieder geval. Dat is sowieso wel genoeg. Ik ga even snel naar die plek weer, man.
Dan moet ik ook nog een kruisboog hebben. Ja, dan moet ik even snel mijn glider inzetten, anders kan ik niet echt travelen, man. We kunnen vliegen, let's go! Naar de spot! Even kijken, hier beneden is een man, 1400 meter. Oké, nou wordt de strat denk ik om even ergens aan een steen of een cliff of zo te hangen. En dan ga ik gewoon raggen met die sniper, zodat die devilish mij niet kan raken, gek. Daar loopt hij al. Hoe zit ze, staat zijn torpel ervoor? Ik hoop niet dat hij mij kan raken, ouwe. Ik hoop het echt. Ja, er wordt echt even een boel schieten, man. 90k torpel pas gedaan. Hij zet gewoon allemaal random shit te killen hier. 144, dat gaat goed. Oeh! Oh, daar moet ik echt voor uitkijken, man, die attack. Bro, devilish man, dus dit is misschien wel een van de moeilijkere devilish teams, man. Oh, die was bijna raak ook. Hoe ga ik dat doen? Hij staat nou echt recht onder mij. Ik heb een idee. Oh, hij beweegt weer. Oh nee, ik mis. Nee. Niet cool. Misschien moet ik wel sleeping bags maken. Dat is wel makkelijker. Vleugels er weer op. En we gaan, gek. Als die sleeping bags daar hebben, dan kunnen we even makkelijk respawnen, man. Op zich, de torpel telt niet snel af, dus we hebben wel wat kansen gewoon. Gaan we weer Redwood Haven. Ja, jeet. Goed. Xing, xing, xiao, xing, xiao, xiao. We staan weer op de spot, man. Sleeping bag, sleeping bag, sleeping bag, sleeping, sleeping, sleeping. Nice. Waar is hij? Oh, dat gaat heel goed en dan moet ik snel terug, man. Oké, goed. 230k. Goed. Want hij doet verder nog geen speciale aanval of zo, man. Dat niet. Hij doet alleen pauper veel damage als hij die ene aanval raakt. Dus ik ben benieuwd of ik zelf nog knoppen in kan drukken voor een speciale aanval als die mantis uiteindelijk hebt, man. Dit is wel echt één hele vette dino gewoon, hoe die eruit ziet. 89 kogels. We moeten genoeg kogels hebben in ieder geval. Kom, show yourself, man. Daar is hij, daar is hij. Oh, ik raak de muur. Kom. 351k, man. Heel ziek. Goeie attack. Quick reload. Daar is hij weer. 2 hit, 3. Nice. We moeten hier even geduldig om... Oeh! Oh, die kwam heel akelig dichtbij, man. Blijf zo staan. Ik wil even een hele round in raken. Nee! Oh nee, hij dodgt alles. Oh, ik hoop dat dit mijn bullets en mijn kibbel waard gaat zijn, man. En mijn time, man. 400k torpen, dan is hij nokkie, man. Oh, dit is nice. Ja, dit is heel ziek. We zijn er bijna. 30k torpen nog. 1, 2, 3. 4. Nokkie. Nice. Ah, GG, man. 300 devilish mantis. Met een slechte stats. Maar wat is de damage? 41, 74 foot. Oh nee. Oh, dat is niet goed. Maar ja. Eet je kibbel, maat. Oh, goddamn, bro. Die Unreal Uti 300. Kijk me wel aan, maar ik heb geen Unreal kibbel meer. Helaas. Ik ga even mijn Phoenix ophalen. En dan gaan we even ondertussen wat dinootjes slayen, denk ik, man. Gewoon even de farm. Voor devilish farm en zo, man. Moet toch gebeuren. Deze moet nog 2 hapjes pakken, dus dat duurt nog eventjes. Oh, Divine Argies. Maat, die zijn zo ziek. Als ik weet, als ik denk dat ik weet wat voor aanval ze doen. Oh ja, nice. Goeie aanval, nice. Dat zie ik graag. Please, hit me goed. Of misschien niet trouwens. Ik weet al dat die Celestial Dinos van Primal 4, die waren altijd super sterk, jongen. Oké, nou, die is kapot. Dan heb je hier een Divine Serrano Tarauer Takkes. Dat lijkt me ook wel een zieke dino om te hebben nog. Zo, rustig. En er wordt ook... Oh, hier is een Manticore, man. Een excellent Manticore van 280. Wou Rudy die niet temmen? Misschien dat ik er ook gewoon nog even snel zo'n Titanosaurus achterklap, man. Zo'n bos Titanosaurus. Ik ben wel benieuwd hoe sterk die zijn. Die deden toen al echt 30k damage op mij of zo. Unreal Element. Ah, kijk. Ja, Unreal en Award. AP gaat er af, maat. Dood. Lijp, man.
Het is niet dat je de zadel van een Phoenix echt kunt up... Ja, trouwens, misschien wel. Misschien kan ik zadel wel upgraden nog van de Phoenix, man. Celestial gigant... Oh, die moet niet killen, die Celestial. Dood. Die Flame Drake, die is vet. Heel element weer. Nou, gaan we even element farmen. Hoppa, nou, niks te zeggen. Doei, dood. Het zieke is, alles stackt gewoon, man. Alle damage, al die vuurbollen die op de grond liggen, die doen allemaal 2000 damage per teken. Hier, Devilish Rex, kijk. Daar ben ik wel even benieuwd naar wat die allemaal kan. Hij kan sterven. Dat kent hij. Oh, hij overleeft het. Maar welke aanval heb je, chef? Dat wil ik wel even weten, eigenlijk. Oké, ik weet niet wat we... Ik val een herhaling. Ik heb lag. Ik leek even op zo'n Amerikaanse auctioneer, zeg maar. Zo'n veilingmeester. Oh, fucking grappig. Nou, hij schiet gewoon een vuurbal. Want volgens mij is dat wel echt heel leem, man. Ja, en ik liep voor Mantis. Goed dat ik niet voor die Rex ben gegaan, eerlijk. Devilish Mantis. Heeft hij al een hap genomen of niet? Alpha Carno. De OG Alpha Carno natuurlijk. Dood. En die Devilish Tilacoleo, man. Devilish Tilacoleo staat ook echt nog wel hoog op mijn lijstje. En Celestials moet ik ook nog even goed kijken welke er allemaal zijn. Of de Divines. Maar op zich uiteindelijk even een pre-pair fixen van of Devilish of Divines. Dat zou ook wel echt heel nice zijn. En dan kan ik ze ook imprinten nog, snapte. Een Abyssal Dordorexie. Nah, man. Ain't gonna happen. Ja, is getemd. Nice. Kom maar. Ik ga maar even je kraaienbal. We gaan zo'n naam voor jou bedenken. Maar eerst even veilig naar de base, man. Ik vertrouw het hier niet. Oeh. Safe. Safe and sound. Komt ie, hè? Komt ie. Hoppa. Mantis. En dan moet ik even kijken of je Devilish, iets met Devilish armor of zo. Titanosaurus. Oh, je kunt wel saddles maken voor Devilish, man. Wacht. Hier, Devilish Mantis saddle, maat. Oh, die kan craften. Devilish Mantis saddle alleen is nu niet zo goed. Die moet ik nog verder gaan upgraden, man. En dan zit in mijn kraai zit allemaal Devilish Hytals goed, dus die kan gebruiken. Kijk. Upgrade de Ramshackle. Dan moet ik nog... Ah, ik moet een sal hebben nog voor een extra armor upgrade. Laat ik die even snel fixen, een paar sal, zodat hij ook een goed zadel heeft. Zodat we de Mantis echt ultiem kunnen testen. In de tussentijd kunnen we ook vast even een naam bedenken. Maar misschien kan ik hem Deutsche Schlager noemen, omdat hij heeft slagerhanden te hakken. En Deutsche Schlager is een mooi woordgrapje. We hebben Duitse namen, Schlager is Duitse Schlagermuziek, weet je wel. Als in... Und ich flieg, flieg, flieg. Dat is Deutsche Schlager en... wat heb je nog meer? Je kent het wel, Deutsche Schlager, carnavalsmuziek. Dat is, ja. Nou ja, dat gaan we doen. Demonic. Devilish. We need to kill a few devilish. We vliegen gewoon en we gaan gewoon random een meteoriet gooien. Uiteindelijk zullen we iets killen, denk ik. Nee. Ik vind het altijd zo vet met die modpacks om te zien hoe je dus echt sterker en beter wordt. Aangezien je eigenlijk begint met... Echt genaaid te worden door elke dino die er bestaat. Oh, hier heb je een Devilish Phoenix. Kan ik wel even killen. En nou one-shot je die dino's weer. Feels good, man. Komt Phoenix en dood. Toch? Ja, en dood. Nice. Zo, rustig, rustig. Als ik die aanval per ongeluk boven Rudy zijn base doe, dan is alles weg. Hey, Descended Griffin. Hey, Griffins, man. Ziek. Een shiny rose creeper. 94 lat, 46 long. Maar wat denken jullie? Denken jullie dat de Mantis sterker gaat zijn dan deze Phoenix? Of denken jullie dat de Phoenix sterker is dan de Mantis? Laat het nu weten in de comments. Jullie krijgen dadelijk je antwoord als we de Mantis gaan testen, man. Maar ik vind bijna geen Devilish. Ik moet even een boel kills maken of zo. Ik heb heel veel Divine Souls, man. Maar we hebben ook heel veel nodig om dus... Oh, wacht. Genereren hun die niet? Deze niet. Maar misschien die Mantis wel. Maar anders moeten we gewoon blijven farmen. Maar je hebt ze dus ook allemaal nodig voor upgrade van zadels en zo. Dus je blijft ze wel nodig hebben om dus dusdanig sterke dino's te krijgen. Want je moet ook wel weer sterk genoeg zijn om bosses te kunnen killen. Daar moet je ook een sterke armor voor hebben en zo. Dus het is wel op zich een grind. En op zich ook een grind die ik nog verder kan doen in de livestreams natuurlijk. Nee, alle devilish op. Nou, dan doe ik het maar gewoon even met een geüpgraded ramshackle saddle, man. Good enough.
for now. Okay, I'm going in. Devilish. Yay, upgrade. Taka. 240 armen. Nou, dat is niet slecht. Dat is goed. En dan ben jij Deutsche Schlager. Deutsche Schlager. Ik doe het wel gewoon Schlager. Deutsche Schlager. Ja, lekker. Remshackle zadel erop. Oh, deze kan echt zo 500, 6, 7, 800 armen krijgen als je hem helemaal upgrade, man. Wat ziek. En dan zitten we op de mantis, man. Oh, alles gaat kapot. Oh, alles wat ik aanraak gaat gewoon kapot, man. Kijk hoe cool deze is. Check dit. Bang, die kleurencombinaties ook, man. Wat ziek. Waar ik nou dus heel benieuwd naar ben, is of deze een speciale aanval heeft. Ik ben bang. Nee, dat heeft hij niet. Maar je kan dus wel modded wapens inzetten nog bij de hands. Of ik weet gewoon een knop niet van een speciaal wapen. Maar ik gebruik altijd C of Control. Ze zijn allebei niet speciaal. Dus ik denk ook niet dat hij iets heeft. Aangezien hij ook niks van aanvallen op mij deed. Nee, niks. Oké, nou, dat is gewoon basic ass attacks in principe. Maar ja, als die damage zo ontiegelijk hoog is... Ja, ik moet wel eerst een beetje levels hebben voordat ik een Divine Tawny Dragon aangevallen, man. Dit excellent rock elemental. Dat is niet de ultieme goede test. Omdat de damage niet true is. Maar ik kan hem wel... Ik ga gewoon kijken wat hij doet. Oh, nou! What? Bro! Oh mijn god! HP heeft geen nut. Alles op damage. Bro, dit is niet normaal. Dit is niet normaal. En dan ga ik daar gewoon nog even wapens erin zetten. Misschien heb ik hele goede swords die ik nog kan gebruiken. Misschien zijn er modded swords zelfs. Bro, dit is niet normaal. Kijk hier, excellent Titanosaurus. Dat kan toch niet, man? Bro, dat kan niet, man. Bro, dit is niet normaal. En ik word ook heel moeilijk geraakt. Oké, voor kleinere targets is hij iets slechter. Dat merk ik wel, maar ik weet niet wat de normale aanval doet. Een normale aanval is niet heel speciaal, man. Oh jee. Oh nee. Ren. Ik heb veel tijd en moeite gestopt in deze mand. Je gaat nou niet door. Ik heb de... Oh nee. Ik heb de slessel aangevallen. Ren, heel snel nu. Please. Wow. Deutsche Schlager. Nee, nee. Nee. Oh, die damage. Ik wou die damage maximaal testen, gast. Ik deed echt veel damage. Heel veel. Ik kon hem sowieso een 100k damage pushen. Per hit. Nou weet ik nog niet welke dino sterker was. Ja, ik denk de Phoenix wel uiteindelijk, omdat die kan vliegen, maar... Oh, iedereen doe mee! Zing je zijn op jou, zing je een jou. En in de song join. Zing je zijn pijl op jou, zing je een Deutsche Schlager, maat. Nee. Ah, Oké, weet je wat? Ik denk, ik ga er jullie dan niet mee lastigvallen. Dat houden we buiten de video, zodat jullie langer videotijd hebben. Ik ga gewoon even speedrun. Demonisch killen, devilish killen en weer zo'n ding neerhakken, man. Dan moeten we alles verzamelen, nieuwe dingen craften. En dan hebben we dat hele riedeltje weer opnieuw. We hebben al gezien hoe het werkt natuurlijk. Ja, gaan we doen. Nou, explosieve kak. Let's go, man. Mensen, meet Schlager! Met een teleurstellend gezichtje. Oh nee. Zo, oké. Dit is een lagere level devilish mantis, maar met een primitive saddle. Maar het doet zijn werk, denk ik. We gaan hem meemaken, man. Ik wil deze damage gewoon even helemaal pushen. Ja. Ah, dat is wel jammer, man. Jammer. Maar goed, deze is ook goed. Hoop ik. Alleen de zalen moeten gewoon nog meer voor farmen om die te fixen, man. Deze heb ik in de snow gevonden boven in de map.
We gaan verder in ieder geval. Gaat de mantis sterker zijn dan onze Phoenix? Dat is de echte vraag. Hoppa, 33k damage. Hij doet ook meer damage over time of zo. En die is te klein om aan te vallen. Het is een goede dino voor grote fight, voor grote bosses misschien. Maar dan ben ik wel benieuwd. Ik heb nog 52 levels erbij, misschien wel meer. Dus de meeste levels heb ik wel gehad. En dan zit ik alsnog maar op de 33k. Maar, ik kan er dus nog misschien een wapen in zetten. En ik moet zelf ook nog even een beter armor hebben eigenlijk. We gaan even kijken wat we nog allemaal kunnen craften hierin. Armor, excellent. Nee. Kan ik nog meer armors leren of zo, eventueel? Ik weet niet, man. Ammo, trank, nee. Tier 2, de excellence. Ja, we moeten deze bos. Oh, de Unreal Element. Ja, die hebben we in het wild afgeslagen. Oké, special hebben we ook al gehad. Evo, ancient. Dan zijn die Evo cores en daar hebben we nog niks aan. Evo core for Equus. Evo your devilish. Equus to devilish Pegasus. Bro, als we een Equus hebben, dan kunnen we een devil. Oh, dat moeten we niet vergeten, man. Dat is heel ziek. Kibbles, ja, potions. Pure devil armor, kijk dit, man. Bro, die kan ik gewoon kopen. Als ik genoeg, ja, ik heb niet genoeg sals, man. Kijk, dan heb je allemaal die sals nodig om nog verder te upgraden, man. Lijp. Melee, ja, ik heb alleen pickaxe of zo. Ik kan een ascendant pickaxe geven aan de dingen, maar volgens mij zijn er niet echt. Per se nog hele andere wapens. Kijk, ik heb hier echt 464% hatchet bijvoorbeeld. Maar ook een 409... Oh, ik pak die sikkel, bro. Wacht. Als ik... Oh, dat kan. Nee! Captain Hook, maat! Oh, dan ben ik benieuwd wat dat doet met de damage. Ik hoop dat dat echt heel veel verschil gaat maken. Ik hoop het echt. Maar we gaan het meemaken, man. Captain freaking Hookas. Kijk deze, gek. Divine Spino. Die fight wil ik wel aangaan op zich. Alleen één probleem, die Tony Dragon die gaan me naaien, man. Ja, nee, maakt geen verschil. Ah, dat is jammer, dat is heel scheiße. Oh jee, wat gebeurt er allemaal? Nee, ik sta vast! Hoezo doe jij niks? Doe iets! Oh nee, ik hit van alles, maar ik weet niet wat ik hit. Beweeg! Oké, die stickers gaan het niet maken, man. Bro, die explosies daar. Oh nee. Oké, Mantis, dit is jouw laatste kans om je te bewijzen. Ben jij sterk genoeg? Ja of nee? Zo, slagen! Doe het! Ja, ik doe hier doe ik lijpe damage op. Oh, nee, ik ga niet nog een keer zingen. Iedereen zing je! Jou, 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 be van jou, jou, en die je van jou. Heel veel devilish zal verspillen. Om vervolgens neer te gaan, maar Phoenix blijven gebruiken, dan maakt het makkelijk voor onszelf natuurlijk. We moeten de andere devilish ook proberen, man, maar we zijn echt keihard gerekt gewoon. Niet normaal. Nou, tot zover onze devilish. Ik had gewoon een breed per mantis kunnen hebben. Oh mijn god, we hebben een propagator. Moet je level 111 voor zijn. Propagator, gaan we weer. Even onze dino's goede stats geven, hoor. Ah, shit, man. Oh, dat vind ik zo jammer. Hebben we niet van die... Ik moet eigenlijk even een tech replicator hebben, man. Ja, dan moet ik dus eerst echt even de boss fight doen. Gewoon de normale boss fight. Ja, het is niet dat het moeilijk is, maar... Zou ik die gewoon even doen? Even snel gewoon. Even een gamma boss fight. Nee, gewoon even Mr. Shank mee. Dan ga ik gewoon even naar de blue obby. Nee, wacht. Ik kan ook een boss terminal craften, volgens mij. Ik kan ook gewoon tp'en, fuck it. Ik tp'en wel even snel. En dan hoop ik niet dat ik mijn hele inventory kwijt ga raken trouwens, als ik dat doe. Misschien dat ik gewoon mijn hele inventory even ga legen, man, zelfs. Ja, ik ga even snel mijn hele inventory legen voordat alles kwijt is, man. Ik trouw er niks van. Ja, ik heb eigenlijk alleen dit nodig. Oh nee, de artifacts moet ik ook nog hebben trouwens. Ja, ik neem ze allemaal mee, lekker boeien. Lekker boeien. Ralwe, terminal. Gaan we even een boss fightje doen voor de tech replicator, man.
Even die tech engrams fixen, want volgens mij kan ik in die tech replicator dus nog andere dingen craften qua armor en zo. Oké, okay, willen jullie AB gewoon even... Wat gebeurt er? Nee! Ik ben naakt! Help me! Nee, what the fuck! Hoezo gaat deze bond er niet door? Ik wou zeggen, maat. Oké, okay, welke hebben we nodig? Ik raak ze gewoon allemaal erin. Boeit me niet. Dit haal ik er allemaal uit. Bos van... Oh, wacht. Dit is een manticore. Een manticore en nog iets, toch? I don't know, man. Ja, dat moet toch wel lukken, zou je zeggen. Of niet dan? Volgens mij heeft... Oh, dit is Mr. Shank. Dit is helemaal geen Uber Shank. Ja, nou ja. Mr. C... Die zou het ook wel moeten kunnen, denk ik. Ja. Ja, mijn dino is niet mee. Nee. God. Oh my god. Ja, gooi maar kei tegen mijn hoofd. Is goed. Dat is nee. dit is zo naar, gast. Ik zit te kijken of we nog een soort van fabricator hebben of zo, modded. Godzilla icon. Die kan ik wel maken. Kan ik deze hier neerzetten of zo? Oh, deze moet ik op iets zetten. Op een dak of zo. Wat is dit? Dit is helemaal niks, gast. Nee. Ik weet het ook allemaal niet meer. Mensen, thanks voor het kijken. Ik zie jullie weer bij de volgende, man. Dat is het, er gebeurt van alles, maar ik hou het niet meer bij. Yeah, walk your, walk your, baby, 风险